En dat is een heel goed wonder. Een heel goed wonder. Je hebt straks een keer geen engeltje op mijn schouder. Maar als je bent, je dat best. Wat begon als een gewone t-shirt eindigen voor de 84-jarige Bertus Dijkstra in een levensgevaarlijke situatie. Hier riet Tretjen Maaien hoe de badhuis waar hij dan wordt, doet er afsnien waar terug een auto. Daarbij verleer hij de controle over zijn trijwielerfiets en bedarren op een kop in de sleet. Ik wou net gewoon doen, want ik vers met mijn schoon. Ja, ik ging er niet door, ik moest de stuur stuwen. Ja, op de stuur bezig hier, ik zag hier boven water komen. Ik ga er niet door, gewoon bij de kop erbij. Moeilijk is, voor het vieze water. En zo had ik laten tekenen. Ik ging alleen maar in door, Jannie en de band. Die moet ik zijn. Ja, en ik zo ze wel. We hebben waarom we in een kist in een huis kennen, hè? Troch de help van Albert, Klaas en Akke kan Bets het verhaal zelfs nog na vertellen. Ik zou een stukje te fietsen en ik ging helemaal en ik denk zeg naar links of zeg naar rechts. En toen ben ik rechts erin en toen jij op een gegeven moment wat geloerd op sportveld, dus ik denk dat zou wat bij wezen. Maar toen had ik nou wat help. En toen zei ik uit de eigen zeg ik waar en daar zei ik meneer in de sleet lezen. Dus toen ben ik voort van de fiets afsprongen, te zoeken voor het inspringen, maar toen zei ik naar je jongen komen, en die had ik aanhouden. En die had ik geholpen en toen er kwam er nog een aan. En dan hebben we mij zitten en hebben hem uit de sleet halen. Hij ropte maar en help. En daar wie net in. En toen te weiden we en we zijn blauw maar rustig. Toen wie direct net meer, ze wordt in paniek al hier net meer. Maar ja, hij wie wel koud en tien storen, hij wie onderkoeld. Hij hier er wel 10 minuten, een kwartier wel eind. Nou, wie er net best wie dan hier het hele woord over horen. Dat zie ik je al zeggen. Voor de helden die het hebben de Trijendam-Woudsters een speciaal certificaat ontvangen. Dat ik zelf niet verwachten. Het is voor u, we hebben maar red en dat ben je voor u op bergen. Voor de hulp, had ik zo leeft. Tenminste, 6 jaar ik. 10 dank en wie is heel goed. 10 dank nog een keer. Bedankt voor jullie. Dank u wel.